Olha, mas gosto, gosto. Precisa de um deck, um Van naam was Nostradamus, hij kon heel goed voorspellen. Daar kon je een bewijs van spreken, midden in de nacht voorbellen. Maar ik weet dat dat niet waar is, we sparen dus uw hoon. Want in de tijd van Nostradamus was er nog geen telefoon. Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Dit stond hem goed. Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Dit stond hem goed. Ja, zijn naam was Nostradamus. Soms ging hij naar een café en dan ging hij daar een heleboel stennis lopen trappen. En dan zeiden de mensen tegen Nostradamus, misschien kan je dan wel goed voorspellen, maar dat wil dan dus niet zeggen dat je dan automatisch ook gelijk heel veel stennis kan gaan lopen trappen. Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Ja, Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Ja, zijn naam was Nostradamus. Hij werd een keer gevraagd of hij wilde figureren in een speelfilm. Maar dan had Nostradamus geen tijd en dat is toen niet doorgegaan. Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Ja, Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Ja, vanavond. Hij vond dat als je een huisdier aanschaft, dat je daar dan toch ook wel de verantwoordelijkheid voor moet dragen. Terwijl eigenlijk zou hij daar niks over moeten zeggen, want hij had zelf twee Sint-Bernards honden en die liet hij bijna nooit uit. Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Ja, Nostradamus. Zijn naam was Nostradamus, hij had ook een achterneef en die had een elektriciteitswinkel. En toen wilde Nostradamus daar vakantiewerk gaan doen, maar dat hoefde niet. Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Ja, Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Ja, zijn naam was Nostradamus. Hij droeg, zoals ik al zei, heel vaak strakke groene broeken. En dan zeiden mensen tegen Nostradamus, zou je niet eens een keer een andere broek aantrekken? Maar dan zei Nostradamus altijd, ik maak zelf wel uit wat voor broeken dat ik aantrek. Nostradamus, Nostradamus, Nostradamus met zijn strakke groene broek. Au, Nostradamus. Strakke groene broek, die stond hem goed. Strakke groene broek, die stond hem goed, goed, goed. Strakke groene broek, met een dikke babbel, ja. Strakke groene broek, dikke, dikke, dikke babbel. In strakke groene broek, die dikke lul van Nostradamus, ja. Yeah. Die dikke, grote, vette, zweterige lul van Nostradamus, ja. En dan allemaal lekkere dingen wijven naaien, Nostradamus, ja. En dan ook nog goed voorspellen, ja! Yeah!